Geert, verleden weekend, toen hingen wij het oer scoren in de allerlaatste minuut. Ja, Ezer Gerbisch. En dat een geweldig gevoel is. Stondje hier. Maar hoe is het dan om een eigen doelpunt te maken in de allerlaatste minuut? Dat is de treurnistroef, Arjen. Treurnistroef. Oké. Oh, waar zit er om tafel? Hij is weer rond van vakantie. Ja. Fjouwe weekend Thailand, Andor Faber. Ja. En naast hem? Uw kereltje, hè? Uw kereltje. Natuurlijk, Rudolf de Vries. En dat betekent dus de Fabulous Four binnenwerk volslijn om tafel. Naar tafel. Heerenveen houdt een puntoer onder treffen mooi Pek Zwolle en Cambuur verspielt in een sensationele slotfase de overwinningetje in Topos troch een eigen doelpunt van Jeremy van Mullum. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Oh, maar hier komt wel de 1-0. Oh, jongens, dan is dit toch de uitval. Dit die bal voor de rechterkant via Velanas. Hij zit erin. Dan is hij er wel in. Ja, dan is hij er wel in. Ja, die Reza Jahan Baks zorgt ervoor dat die Heerenveen hier op een 1-1 staan komt. Dat is het beleven. Dan geeft die bal er toch erin. Jongens. Wat is dit een ongelooflijke kloterige goal. Ik zie er veel geen kwalificatie meer dan Jan. En hier zitten ze aan tafel Geert van Thun, Roel de Vries en hij is er weer, Andor Faber. Lekker man. Mooi dat je er weer wist. Dank u wel. Dat betekent dat de sportcast, het niveau van de sportcast weer mij sprongen vooruit Geert. Ja, ik had het lezen. Ja, lezen. Ja, de meesten op X die erop beginnen. Oh ja, dat zit toch op X? Ja, ik ben nog van de oude stempel. Ja, precies. Maar goed, waarom van jou weekend Thailand Ja, en Sri Lanka. en Sri Lanka? Wat wie het hechtepunt? Safari, dat je olifanten joggen die gewoon op 2 meter bij je del rennen. Dat je een jachtluipaard lezen joggen. Heel mooie natuur, de zinnen die erop komt. Ja, dat wie het hechtepunt. Maar voor de rest wie het gewoon 4 weken lang eigenlijk hechtepunt. Ja, nou, hoe hechtepunten sprutsen. Hij ik nog bij Cambuur Top Oost-West. Ik kwam vreten morgen thuis en heel even in dubio. Ik denk, het wie ik heel kort. Ik denk, je lekker voor het schakelkanaal zitten. Laatste kwartier dacht ik, toch even die wedstrijd integraal zijn. Dus ja, ik heb er nog wel wat van mij gekregen. Ja. Ja, nou ja, dat wie is bij die wedstrijd, Geert. Ja, George Olte, wie ik even weer waarom in het Cambuurstadion. Ja. Nou ja, het voetbalwiegel, ik weer net om te zijn. Nee, George kan maar George 2 kan met 1 idee. George We 0-2. gaan hier niet verliezen. De resultaat trainen. Ja, Ja, wist je nog Tjink aan? Ja, hij stier naast mij. Hij werd geïnterviewd naast mij. Wilde ik stier het interviewen. Hey Geert, zei die? Nee, dat zei hij dus net. Oh. Hij had eigenlijk net niet eens naar mij omsjongen. Het is schandalig. Maar ik moet eerlijk zeggen, we zijn beide bezig hoor. Dit is flauw. Nee, dat is niks aan. De hoest wat zei ze, Roelof? Dus zij wat zin toch, weet je wel wie ik ben? Nee, dat heb ik niet zo. Nee, maar er wie een hele dikke laag snieën wie er valt. Ja. Ik dacht werkelijk wie er in het begin van de eerste weken van verleden weken het zilver net trok in. Nee, maar dat is dan wel echt wel weer Cambuur. Want Vredemorgen stien er een groep supporters klaar. En die zei, kom maar op maar die scappen. En die hebben dat hele veel. En het leidt er werkelijk perfect bij. Echt complimenten. Ja, maar zij wil veelverwarming, Nou, die doet het net. maar die doet het net. Nee. Dan heb je stroom. Dat is zo überhaupt net stroom. Dus hij wil veelverwarming, Ja. maar die is net onsletten. Zo is het. En ik al hier die en dan weet ik maar de vraag als ze hem omzetten hier, want zoals Biroda laatst, weet die je had die veel ook. verwarming, maar die zei nee, kost die vierste volle yield, dus Ja. die wedstrijd Maar lassen we gewoon af. maar er is geen stroom, maar de lamp doet toch ik? Ja, maar dat is op dat ding, op dat net is dat het onsluiten. Jongen, weet ik heel geen verstand van. Maar er zijn een heleboel dingen kennelijk nog net onsluiten. Waaronder de veelverwarming bij Cambuur. Ik ging er net door, maar Nee. dat wie het verhaal. Maar goed, en dan was ik nog bij Zwolle, want het wie een drok weekend vandaag Geert. Zeker. Daar is ik nog bij Zwolle, Top in weekend. Heerenveen. Ja, hoe het klaarsprutsen. Ja, wie het ook hoort. Godmachtig wat wie het hoort. Verschrikkelijk, ja. Maar dan kregen ze het warm van het spul. Ja. Nou, niet net echt? niet. Nee? Nee, echt niet. Ik wil er straks wel wat over vertellen, maar maar nou, toch? ik heb 12 wedstrijden gewoon en dat vind ik heel leuk. En
Robin van Persie, krijgt de hartelijke groeten van Robin van Persie. Ik zei tegen Robin van Persie, ik heb begrepen dat als de collega van de omroep nogal wat pech heeft met zijn microfoon, dat alle reden is om zwier te lightjen en hem een beetje de gek te steken. En toen zei hij van ja, dat is zo, maar ik was niet de enige. En hij wees naar een niet nader te noemen collega van de Leeuwardenkrant. Ja, dat klopt. Nee, wij moeten altijd dan die interviews doen. En ik moest wachten, want ik stie helemaal clear. Ik stie helemaal clear met de camera en die microfoon. Maar toen moest er nog even... Ja, er kwam een telefoon bij Robin van Persie. En ik moest even geduld hebben. En toen voel mijn... Ja, ik heb die microfoon hier deadline op het statief. En ja, die voel van het statief hoor. En dan liep die uitgang, weet je hem inprikken, zeg maar, van aan de onderkant van je telefoon. Ja, helemaal verbogen. En dan doet hij het dus net meer. Ach, Arjen, het kan een keer gebeuren. Dit wie altijd wat ik Ik ben trouwens, ja, nog even een reprimande. Oh, Ik ben op een vingerstikt, toch uw directrice. dus die Oh, wat nou? Ja, want we hebben de laatste 2 weken te volle reclame maken over een net te nemen truckerscafé in de omkrieten van Eindhoven. Waar we net mee zitten. Nee, Roelof heeft verleden weekend volgens een menukaart nog van lezen. Ja, dat maar- niet zo douchen. Maar, Ja, daar moeten we per direct mee We nemen de ophoren. namen Anders net. krijgen we de reclamecodecommissie op uw dak. maar wat haast eten? wou je dat wel vertellen? Nee, de namen maar we dat nemen. Maar wie Maar dat is verkeerd dat we 3 wedstrijden lien. Hoe moet hij dat nou weten? Ja, nee, dat weet ik nog wel. Dat zal u het haast net eten. Ik heb een heerlijke Angus beef burger gewoon. Met frietjes. Zo. En salade. Oh, Keurig. Dat is wel goed, ja. Maar goed jongens, het eten in truckstop 8 is prima. Oh, Arjen. Maar om het goed te maken, je kan echt heel lekker eten bij het Spijkertje, Eetcafé Bommel en het Pleintje. Zit al hier in de buurt van Eindhoven. Ja, nee, maar... Ik even opzocht. Goed jongens, we zijn bij de stellingen. De eerste is voor Roelof. Robin van Persie is minder romantisch als ik tocht. Ja. Ja, Andor. Ek in Thailand is de sportcast populair. Ja, zeker. Oeh, ik ben heel benieuwd. Ja. Geert, Remco Balk is de beste onvaller van Cambuur. Zeker, hij scoort de meesten. Ja. Roelof, het is een seizoen van niks van Jereveen. Ja. Andor, ik heb wel een beetje te dwan met Jeremy van Mullum. Ja, wel. En de laatste, Geert Cambuur is 4 te wisselvallig om bij de boppenste 2 te eindigen. Ja. 6 keer ja. Cambuur Topos, een vreselijk saaie wedstrijd, maar laat het dan Cambuur of laat het een Topos? Dat lijkt voornamelijk kijk, een topos. Maar dan moet je als je nou een topclub wezen willen. En Cambuur die pretendeert dat dan toch te wezen. En dat uit te stralen. Dan moet je daarmee afweven. Maar ik heb zelden zo'n negatief voetbal in de elftal als jongens topos. Arone Vreed. Ik vind het eigenlijk schandalig. Ja, maar goed, kun je het zich weer aannemen? Nee, het is de het nummer terug, 18. nee, hoor, nee, het is het terug van een ploeg die weinig punten had. En hier op visite komt. Ja, dan moet je dat. Ja, maar Jos Oltese wil toch hè, van wat er gebeurt. Ik Ja, wil je ik net wil je net verliezen. verliezen. Nee, dat straalde die echt wel uit. Hij weer verbeten, Ulte, hoor. Ja, hè? Ja. En Ja. is voor hun van de show, had die nog getroffen? Waar is... Linton Postumus, Linton de Postumus. TD van Topos. Ja, die heb ik omskarreld, jongens. Wij staan dan boeten te interviewen aan het einde van de rit. Over pech met microfoonsprutsen, die ik mooi in die malaise trouwens. Ja. Maar en toen is kind Linton daar in die mixzone omstapt hebben. Maar ik ga net mooi praten. Ik heb hem niet echt jongen. Maar Henk de Jong zei dat hij de jongen van de Gadiek. En toen dacht ik van, Oh, ja. is je dus toch in de... Dat is Linton. Maar goed, heel eerlijk jongens. Het Topos pakt gewoon 4 punten van Cambuur. Hè? Zeker. Ja, en ik bedoel... 18e. Maar ja, Stefan Hachje daar. Ja. Maar waardeloos voetbal. Ik zie Maar jullie net een seizoenkaart van Keepje. Nee, Dan tuurlijk. ben ik Maar met z'n vollen die erin, hè? Cambuur is dus net in staat om dat Topos kapot Nee. te spelen. En hoe is kun je de dat, conclusie. jongens? Nou ja, het helpt natuurlijk net mij dat Pauwels al oormannen hopeloos uit vorm Is is. er mis mee inderdaad? Ja, maar wat is er maar aan? Want dat is toch een pareltje. hij nou, komt een beetje- lanteerpil hij komt bij de voorbij. lanteerpil. Maar is dat vormcrisis? Ja. Ja, dat jet bij een jonge speler. Dat is ups en Grillig. downs. Ja. Grillig, inderdaad. Hij had van de Grillig. winterstop natuurlijk een hele goede periode gehad. Geduld, hè? En Ja. ja, Geduld, hè? ja, dat is het. Want Ja, het is wel een mooi match verder. klopt. Rendement maak ik omheen. Dus Dat erop een week al heel lang. dat roepen we ook al heel lang. Hij is hier natuurlijk, dit is zijn eerste seizoen en hij is nog jong, dus we hebben nog even. Maar hij is dus nog net klaar voor een volgende stap. Dat had de andere man wel zien Ja, litten. maar dat had hij dan heel verstandig genoeg echt net die. Nee, Nee, mensen. hij komt naar hij hier in Mexico. Mexico kan. Nou, dat snap ik wel van zijn carrière. Ik bedoel, als je 24 binnen, dan kun je hem wel naar Mexico. Maar Ja, dat zoek zo nou is net wel nog Maar goed, hij is dus het farm. Pauwels. Dan heen je nog Mark Diemers. Dus ik ken nog wel een badje. de Peerl. Bal binnenkant Peer, die was goed. Ja, door die Ja. eigenlijk alles goed. En dan binnenkant Peer moest even. Maar hij had het echt even net. Het is misschien wat, ja... Nee, maar het hele elftal. Het tempo is echt het wie te leeg, stroperig, jongens. precies. Het tempo weer te leeg. Hè. En dan mag dan toch. Maar ja, dan is misschien, want Tony Rulke, wie natuurlijk nou weer middenvelder. En Rulke is net iemand die het
tenminste vind ik, die de creativiteit had om zijn wedstrijd aan hem te brekken. En Nati had dat in mijn optiek wol. Let het ik nog te missen, maar die had het wol. Dus daarmee doe je ook wel weer wat concessies. Misschien hier je wel beter gewoon maar Rulke in de spits beginnen, Matt. En dan je naar Afolabi, ja, met alle respect. Het is mooi dat hij het een oren vol had, maar daar is ook alles mee zijn. Nou, maar wie is zijn tweede basisplak, hè? Want hij ziet een jong PSV, ik al in de punt van Zeker. Vol mocht direct beginnen. Dat is een twaalf jongen. Ja, die had ik een oren spelen. Ja, het is wel een spits in, dat kist wel. Het is wel de kapstok. De kist een bal op aan mijn spelen. Hij kan hem vallen litten. Maar ja, hij is nou niet echt dominant onwijzig geweest, vind ik. Nog te min. Kun je misschien net verwachten van je niet de Sallang uitwedst had. Maar misschien juist daarom moet je hem dus gewoon nog net opstellen. Maar jongens, zie je kinderen lang en breed op praten. Het is ingewikkeld voetbal in een ploeg die het echt alles achter de bal zet. Dat is ingewikkeld. Maar als je dan in de 92e minuut op 1-0 voorsprong komt. Via Remco Balk, de enige onvallen die ze nou dan nog wel een doelpunt ja, maken. En die het Lietsemans die kopte er nog in. Hoe is het mogelijk? Een lange verdediger in. Nog zolang die zei. Nou, ja. Maar dat maakt niet uit. Dan kom je 1-0 voor. Ja, dan jou je dat nooit meer uit. In de tweede minuut van de blessuretijd. Ja, onvoorstelbaar. Ja, want Van Mullum, hoe wie het maar? Ja, maar wist het, we jou weer Van Mullum de schuld. Maar die voorzet vanuit de linkerkant. Ja, die moet er natuurlijk nooit zou komen. Er wie geen druk op de bal. Ja, en die jongen, en dat is een repeterend probleem. Want Excelsior thuis, toen in die eindfase, die Cambuur heel bot onder druk. En van zowel links als rechts kwamen de backs mij voorzetten. Er wie ik vierste min druk op de bal. En dat kiet er inderdaad nou ook weer mis met Kaskili, die een beetje heel dat duel in keert. Kaskili? Ja, Kaskili komt erin. Die is weer waarom, hè? Ja. De Hartman van Cambuur, dus die meteen weer in de basis. Voor het eerst toen november 2022. Hij had een paar minuten spelen. Ja, de vraag is ook waarom mat dat dan nog op dat laatste moment een rechtswekker inzetten. Nee, nou ja. Hij is natuurlijk wel een vuurverrekker, dus het is wel iemand die je zoenen ze die het helpen kan om zijn wedstrijd te doen. Maar als nou zegt hoe die Noostie te verdedigen. Oké, maar die vastzet mooi net komen natuurlijk de keeper, die maar even droppen. Ander die wijzen mij direct op en ik zie het Cambuur-journaal te mooi. Het die keeper echt iets zijn, iets erop. Ik weet het eigenlijk niet. Want hij kwam net, het wie wat twijfel. Van Mullum komt het uit machines passen. Hè, dus die moet die laatste pas helemaal gestrekt dan machine rechter. Ja, dan rekt het hem op de boetenkant in. Ja, maar hij wil hem vooruit zitten en hij zit hem achteruit. Ja, hij rekt hem totaal verkeerd. Hij rekt hem op de boetenkant van de school. Ja, mocht hem wel interviewen, Oudin? Ja. Van Mullum? Ja. Oké, maar hij is net die in. Ja, ik wil die in. Oh. Maar ik heb hetzelfde probleem met mijn microfoon als jij. Dus, wie dik van? Nee, ja, die hoort eigenlijk wel een keer vallen, denk ik. Nou ja, kleer. Hij die het net. Nee. Dus, wilt u ook werken bij de omroep? Mail dan naar sport. En heeft hij een goede microfoon die niet valt of kapot gaat? Oh, wat een amateurs bij mij. Ik goed ik weer waarom in. Dat stelt boem is. Dat zijn al. Die niveau met weer een beetje omheen. Ja. Het hier net vol lang het wordt iemand die jouw weekend, jongens. Maar goed, eerst even Henk de Jong. Zullen we even jij naar Henk de Jong? Dat die hier dan een crackbol. Oh ja, toen die de microfoon het wol. Ja, met hangen en wurgen. Zo snel mogelijk plaats voor na-competitie en dan een fantastisch seizoen, maatje. En dit is horen dingen maar uit de hollen zetten. He, gewoon door. Meesten proberen te vermijden hier. Dat ben je net zo vol aan, he, maar de tegenstander wil ik net. Dus daar hartstikke mij te meidje. Maar dat maar we mooi doen. En aan het eind van zo'n mooi spelen. Mooi, hopelijk 3 rondes. En na-competitie. Nou, dit is heel helder van Henk de Jong. Nou, lekker ambitieus. Hij houdt hem weer nog aardig in. Hij weer des duivels. Hij hier zat de smoor in. En dan zie ik dus te prutsen met die microfoon. En hij zei, er moest er wat aan de wand. Je rotzooi. Dus hij weer... En ik... Maar jongens, even. 2 punten achterop en noemen 2. Alles mogelijk. Even zien hoeveel wedstrijden. Nee, maar alles is mogelijk. Nee, maar dat is ook zo. Dat zie je wedstrijd te Zeker, alles mogelijk. En dan kun je nou steeds eerst maar even lekker plaatsen voor de play-off. Kom op, man. Wat is dat? Nee, maar Roelof... Tweede, vierde begrutting van de eerste divisie. Nee, dat komt hebben we weer. begruttingsverhaal, hè? En dan nog 2 puntjes achterop en de 2. Kom op, dan waren we toch scherp provincie als Cambuur was, is ik, man. Ja, maar van feit bloot gewoon in het eigen Cambuur staan. Met name thuis, Cambuur wint net makkelijk. Cambuur wint gewoon net makkelijk. Er is net een ploeg die keer gewoon met 3-4-0 oprollen wordt. En ze scoren gewoon. Ze scoren gewoon te moeilijk. Het is op Hilterman. Nou, eigenlijk wel. Maar wie het net toen Rulke in de spits ziet en Narty op middenveld, was het ook eigenlijk zo. Dat wie eigenlijk het beste fase van Cambuur dit seizoen is. Nou, toch kun je wel concluderen? Nou, zij natuurlijk wat meer wedstrijden dan ik. Dus dat... Zij die fase gewoon dat ze... Nou, wat wie naar VVV uit. Dat toen wie daar een week de week in. Bleef Henk de Jong trainer of net? Ja. Nou, uiteindelijk... helemaal in het begin... maar toen heeft ze een hele goede fase gewoon. Waarin ze lang ongeslagen West had. Ja. Ik denk dat de beste fase wie. Maar als je naar de Orneman sjorren, wie inderdaad die fase met Rulke in de spits. Maar er ben van die wonderbaarlijke wedstrijd. Als nou Eindhoven neemt bijvoorbeeld nou.
Ik denk dat Cambuur in Eindhoven de eerste 20 minuten... misschien wel de beste 20 minuten van het hele seizoen spelen had. Ja. Ze tikten ze werkelijk aan alle kanten van het veld op. Prachtig doelpunt van Rulke. Hartstikke niks aan de hand. En dan gebeurt dat maar. Die keeper die gaat in de fout. En alsof het een klamme tekken op die selectie veromsloeg. Het wie helemaal voort. Bijzonder. Dus dan denk Mechanismen van het voetbal. hoe is het met de mentale weerbaarheid dan? Want hij zei, nou ja, dit is even een te-backsetter. Ja. Maar jongens, kom op. Maar het wie helemaal voort. Ja, wonderbaarlijk. Ja, maar goed, als jij woont hier en steen nou twadde. En nu ben je weer oorzaken naar plak 4, maar het zit alleen nog zak maar dat dichtbij. zit Maar zo goed, dichtbij, wat dat onbelangrijk is, wel gelijk. Alleen nog, ja, het Dank je. is... Sorry? Dank je. Ja, precies. Nou ja, ik zal het net nog een keer zeggen. Maar dat herhalen we niet. Nee, dat herhalen we net. Nee, maar nogmaals, ik herhaal mezelf wel. Cambuur komt gewoon moeilijk te scoren. Ja. Maar ik heb wel het idee, en dat is ik als de interviews juist. Ik ken het natuurlijk al een week wat minder west. Maar als de interview juist, de spelers ben wel heel botwanden, maar die boppen te 2 plakken. Ja. Maar ja, Henk de Jong, en die doet het natuurlijk al het hele seizoen. Die is al aan het temperen in, Delberg in. Dus de verniemst in die spelersgroep ik wel. Die sjuggen echt wel naar die eerste 2 plakken. En logisch, want het is inderdaad binnen Henk zal dat intern echt wel met die spelersgroep eens in beamen. Maar het is ook weer wat crisismanagement. Henk die zei dat in elke interview, ik shun het naar de ranglijst. Nou ja, dan hij won en dan... ik ben net gek. Ja. Tuurlijk doet hij dat. Maar ja, dat is gewoon naar Boetentag. Gewoon verwachtingen temperen. Ja. Maar goed, verwachtingen. Het natuurlijk, als je winnen willen, maar je doelpunt een matchje. Ik kom er nog even op waarom. Want je hebt best wel een soort spelers in de ploeg die een doelpunt matchje kennen. Alleen nog Ballack zit nou op 10. En dan noemen ze dat binnen Diemers en Michael de Leeuw. De Leeuw ik dan met 3 strafskoppen. Die hebben fjouwen. Zie daar het probleem. Ja. Maar de ploegen die meestal kampioen worden of heel leeg eindigen, scoren net zozeer heel vol, maar krijgen er juist heel min doelpunten in. Dus het zin krijgen van doelpunten is eigenlijk nog belangrijker dan het scoren van doelpunten. En dat doet Cambuur natuurlijk Dat ook doen goed. ze Dat is goed, ja. Dat gaat hartstikke lekker. Nee, maar Cambuur wil lekker amusement bieden. En volgens mij moet je altijd gewoon doelpunten tellen. Ja, maar en voor- in het jaar dat ze kampioen waren, dan hing je gewoon op een rechterspits die het minimaal goed wie voor 10, 15 doelpunten. Je hing natuurlijk Muren daar in de punt. Nou, die hier sowieso haast 30. Dan je hing gewoon een aantal 4 jongens die gewoon echt een heel soort doelpunten maken. En dat heen nou net. Nee. Kijk, dat is Want meer- hoe zit het met Hilterman, jongens? Want toen zei dus van, jong PSV komt te betiert. Ja. Nou, chin top als toe hij dan zien dat in het punt van de hier oplossingen. verwachten. Nee, ze denken het is toch nog te betiert. Matte dat ik net onderschatten, dan zit die Pine er toch nog. Dus wij hebben met de medische staf beslist nog net. Hij is kind nou te komen. Andor krijgt de primeur bij Jong Ajax uit. Jong Ajax uit. En dat is Joer door de weken. Dus dat wordt het nog eventjes. Dat wordt het nog Maar eventjes. je stond er net heen dan, jongen Ajax. Nee, ik ken even net. Oh, wat vervelend. even orendrukte. Even over de drukte. Dan ga ik wel schouder steen met Hilterman. Dan offer ik me wel op. Prima. Ja. Zo is het. Dat is dan net naar Jong Ajax, maar dat is het vol bij PEC Zwolle SC Heerenveen. Ja, Geert. dat vond ik leuk. En het goede nieuws is natuurlijk voor het eerst zoend in het jaar 2024 geen doelpunt uit de standaard situatie. Ja. Nee. Dat is wel even Maar- iets om bij stil te staan. Dat is weer. Maar het weer wel een doelpunt waarin het verdedigend werkelijk aan alle kanten rammelen. Oh jee. Want het begon eigenlijk bij Jachenbaks volgens mij weer die hier wat balverlies op een helft van Zwolle, maar en die vent die leidde maar ik wel keurig achter mag zeggen. Maar toen was Keulert in geen velden of wegen te Helemaal bekennen. weg. Ik had hem vrij gek. Ik ben het of ik Keulert nog hebben. Weet ik Nee, niet. hebben we net. Oké, jammer. Microfoon die het wel. Microfoon die goed, maar ik heb het sneur naar je kabel gekregen. Oh ja. En maar die was helemaal nergens. En dat joeg ik wat daar. Hij, dus die man, die Velanos, wie het leuk, die stier helemaal vrij. Hij zit, want Keulen, de shirt in die Ja. beeld, hij rent Ja. waarom. En op een gegeven moment, dan hapert er even, dan shirt hij iets. Ja, en daardoor had hij een achterstand die hij net maar in had. Nee, want hij verwachtte dat Heerenveen de bal nam op dat moment. En toen Ja, die hier- toch balverliezen, toen weer die 10 meter verderop. Ja, En hier toen wel weer een die... punt, want als Jahan Baks dat naar die en hier, dan hier zich balbezit gewoon. En dan dan merk je toch vaak... onbesproken gebleven. Keulen wordt natuurlijk heel erg vaak prezen. En het is een prima bekje voor Heerenveen. Maar verdedigend zit hij natuurlijk wel een stuk kwaad. Hè? Het is geen verdediger, Roelof. Hoe Nee. vaak zeiden we dat Nee. al hier? Dat is Nou ja, haast wel gelijk in. Nou ja, dat is toch zo. Het is Nou ja. gewoon een onvaller. En dan mag je gewoon Nou ja. constateren dat die bal werd er keurig achterlijn. Die Verlanos leidt hem keurig voor. Precies tussen keeper en laatste verdediger in. Ja. En er zit Vente. Ja. Bingo. Ja. Maar ik moet ik zeggen, want Van Persie inderdaad, Prius, het vooral Keulen, de Himelien. En Heerenveen wil zijn contract verlengen. En Dat is net ik gebeurd. ben echt flink teleurgesteld dat dat waarschijnlijk net gebeurt. Maar ik veeg me ook waar dat dan op gebaseerd is. Want
qua spul inderdaad stekt hij de netboppen uit. Nou, het is natuurlijk een jongen met een enorme drive. Ja, hij levert wel drive, ontzettend ja. vol energie. Hij is echt, dat zei Van Persie ook altijd, een soort van voorbeeldprof. Hè. Als er iemand altijd met wanden is. Fit. Om die te vergeet, die te verleeft. En hoe hij zijn lichaam verzorgt. En dat hij Ik altijd was met extra de oefeningen kranten doet. hier vorige week een mooie geervetting van zijn week. Maar het is net dat ik stijl achterover sla. Nee, en denk, dat zie ik net, zo, nou, wat doet die Keulen een hoop, sis? Nou, Nou, ik denk, ja, ja, zo specifiek zie je dat natuurlijk Nee. natuurlijk. Maar misschien is het wel zo dat die jonge jongens, jonge talenten, zoals bijvoorbeeld Dimitris Ralic en dat soort jongens, Gurbus, dat hij die een beetje op sleeptouw neemt. Hij is heel goed in de klaarkamer? kleedkamer. Hij is goed in klaar. daar ben we net bij, dus daar kunnen we net oordelen. Maar, nou, Nou, ik- jawel. Hij is op, nou ja, wat hij is professioneel. Neemt die jongens wel maar eens in het fit wezen. Ja, deze Jaanbaks is dat ik wel belangrijk in. Hè. Die jongens al hierbij beloekt. Dus zulke spelers is wel fijn om te hebben. Uiteindelijk is het wel om je, dat je een bal van A naar B spelen en eens een keer een bal erin traap je. Of goed verdedig je. Ja, dat vind ik. En de Jordan zit daarachter bij Keulen. Want Keulen gaat er maar vanuit die keer fout. Dat maakt wel heel raak in. En daarachter gaan ze dan die Petrov hellen. Maar ja, dat krijgt dan ik wel weer waarom. Dan hellen ze van 4 ton een Petrov uit Bulgarije bij. En ja, die speelt ik net het pan van het dak. Nee. En dat verwacht je dan toch wel een beetje. Als je dan een Petrov van 4 Nee, dat ton... verwachten ze ook misschien. En het Nou, publiek. die spelers maar Ferry zeker. Haas zei, zie je vriend weekend, die zei van nee, dat is echt een jongen voor de takkomst. Daar mag we geduld mee hebben. Ja, jongen van 22, 23, jongen van de takkomst. Nou, kan dan nog. Maar dan denk ik al, nou, als de jongen van de takkomst is, dan moet hij wat jonger wezen. Net als mij. Nou, zie je En maar als even op, want je is altijd roep Ja, zo gaat het wel. Net als mij is hij patiënt. ik krijg wel weer waarom dat als dat spelers die staan er op het veld en die zeggen, hey, er komt een jongen uit Bulgarije van 4 ton. Dan hoeft het niet de nieuwe Afonso Alves te wezen, maar dan verwacht je wel wat. Want oors kun je kerst zo goed, wat ik eerder al zei, ik de groot van 2 ton bij Den Bosch plukken. Want dat kan echt wel. Daar heb ik me nog even niet in verdiepen. Die kost ik geen vermogen op dit stuit. ik vond dat Sto daar vorige week een goed punt in hier stelt. Oh, Ja. weer een compliment. Dankjewel. Dank je. Maar dan kon Ferry de Haan, dank je. Dan vond Ferry de Haan wel wat de gauw al voorbij, vind ik. Want dan helst dus Sam Petrov. Maar die spelers joggen dat ik. Dus er komt irritatie in die ploeg. Die zeggen van, waarom halen ze nou een Bulgaar van 5 ton die niet de pannen van het dak speelt? Dan kun je net zo goed 2 jongens uit de eerste divisie halen. En daar komt irritatie. Maar ik kist ik En dat net is niet goed alles, voor die selectie. kist ik net alles bij hem del lezen. Want wat komt er van de linkerkant van rallies? Nee, juist er niks. Nee, Niks. niks. Nee, maar ben ik net mee zo dat is bij. geen Nee. linkvoeten. Als je Ik niet alleen moet, maar hij zit er al. Ja, Sibuïse stelt teleur, Trensko blesseerd. Ja. Nou ja, dan is er die Gurbusje, die kamer nog in. Ja, ja. Hoe voelt die je 44 minuten? Ik vind dat jonkie het wel wat. En Had wel hij wat, is, ja. hij is echt sterker dan ik zo op televisiebeelden zeg. Oh ja. Want ik hem Ja. van televisie zeg maar. Ja. Hij is wel, Ja. ja. En hij wie ik wel het zijn bij doelpunt van Ja. Heerenveen. Dus, Een geweldige assist. Puntgave assist. dus ja, Iets wat een glokje. Ja, het weer wel Godse een glokje. knotse Maar stuiter. hij is der wol in. En Ja, hij leert hem. dat gaat hij wel. Dat bedoel ik. Hij ziet het Simon op. Hij pakt die gypte, hij pakt een ziekert man op. Hij het lef. Hij heeft wel hè. Ja. Gurbus is het klassieke voorbeeld van een mooi matje. Een mooi Mooi mondje. man. Ja, Ik vind het dat mooi weet ik man. wel. En Mooi man. sometimes zei, want ook hier is natuurlijk maar een goede microfoon, Robin van Persie Zeker. voor de camera. Ja, en zeker. toen zei Robin van Persie, somtien moet je gewoon tevreden wezen. Mooi punt. Dat zei hij. Ga je nog 1 keer echt all in voor die 3 punten met alle risico's van dien? Of hoop je nog op dat ene momentje, of een één flitsend moment van iemand? En vandaag kozen we wel voor het tweede. We hebben ook heel vaak in wedstrijden gehad dat we wel heel duidelijk kozen voor plan B. En dan gaat er iemand naar voren en dan gaan we nog even stormen. Alleen, weet je, dit is uiteindelijk ook wel zeg maar zo'n moment dat je ook wel reëel moet zijn. Is dat ieder puntje is er 1. En we willen er heel graag 3. Maar 1 is meer dan 0. Ja, Rolf, de romantiek is vol. Want wat zei Robin van Persie Ja. bij zijn oorstelling? Ja, nou Ik ja. ben altijd voor de winst. Ik vind het wel lastig. Want dit is natuurlijk wel, het is opvallend. En dat is eigenlijk ook wel een beetje raar. Maar je kunt het net mij op 2 manieren benaderen. De positieve benadering is dat ze zegt, verstandig Robin van Persie. Misschien wel verstandig om dat puntje te pakken. Zwolle rint net treien op je in. Die haai op afstand. In je puntje dekt de concurrent. Benam en ik plak 16, hè, werd Sparta Nou shit. ja, maar ik aan de dus ja, verstandig. Maar ja, je kan niks zeggen. Wat had hij op het begin van dit seizoen zijn? Zelfs als wij bij Ajax uit op in staan, dan zullen we nog onvallend wisselen. Dan geven we voor de volle winst. Want daar leuk in. Dat ben je ideaal. Dat ben je in principes. Ja, waar is dat dan bleu? En waarom doet hij dat? Ik zeggen, hij had hem ontwikkelen en is daar niet verloren. Dat is de positieve ontwikkeling. Maar ik vind het ook wel een beetje... Of had hij gewoon het oude seizoen Zwak. te vaak de deksel op een oor kregen? Nou ja, dat suggereert een beetje dat hij het hele seizoen
al heel erg onvallend speelt. Ik voel me eerst op, want ik wie het die al versnijden, dus ik ga net de hele wedstrijd zien. Ik ga dus een samenvatting zien. En toen wie de introductietekst bij Studio Sport wie dat er dit seizoen, oké, het is een beetje een grijze middenmoot, maar er is het hele seizoen wel wat te genieten. Van rare wissels tot zeer aanvallend voetbal. Maar toen dacht ik, dat is net zo. Rare wissels zouden we wel zien. Ja, nee, maar dat onvallende voetbal bedoel ik dan. Want te mei AZ uit, wie dat zo. Maar dat wie nou echt een begin van het seizoen. Ik weet niet meer welke speelronde het wie. Maar daarna had hij dat echt switst, hè. Dat opvallende voetbal is er net meer best. Ja, Sterker dat nog, weet ik nog niet, hè? dat werd nog niet, ja. Maar daarna had hij dat echt een enorme U-turn maken. Dus het opvallende voetbal is voort uit het Abelense stadion. Ja. Sorry trouwens. Wout. Maar, ik wil nog even... Nee, Ja, nee. maar- Start er maar in, jongens. Start er maar in. Omroep Friesland. Waar heb ik aan de telefoon? Ja, dat is de vraag, hè. Waar hing het er onder de telefoon? Spannend. En dat is nou natuurlijk de grote vraag. De vragen die worden van u stelt. Ja. En worden alleen nog maar ja of maar nee beantwoorden. Soort nou een keer. Ja, nou stel de vraag. Ja. Bist dan een vrouw? Nee. Ja, Nee. Weg je primeur. Weer een man. Nou, Bist je al een voetballer? Nee. nee. Ik net. Geert. Bist al wel werkzaam in het betellen voetbal? Ja. En nevens mij versteert de Fries. Ja, net. Ja, nee, dat denk ik wel. Praten jou ook Friesk? Zeker. Oh, Zeker. ga je wat met keepers? Nee. Nee, Harm Cuperus, hup, streek het erin. Ben je belutsen bij of belutsen West bij Sportclub Heerenveen? Ja. Ja. Oh. Ben je no werkzaam in Zwolle? Ja. Oh. Kun je ook goed padellen? Zeker. Ja, nou zeg het maar. Wie jou de A-trainer van Rustenveen, Ronnie Pander? Jazeker. Ja! Ronnie, welkom in de show, jongen. Mooi dat je aan de telefoon hingest. Ja, graag. Ja, we hinterkregen hoor. Rudolf zei het van Heerenveen, maar Robin van Persie is helemaal niet meer, zit helemaal niet meer garant voor onvallend voetbal. Vies je dat eigenlijk, hè? Ja, natuurlijk. Ja, nou ja, het is een beetje wat Roelof Krek schetste. Het hele onvallende is er wel al. Je ziet nog steeds dat ze wel avontuurlijk wezen willen met Keulen op links, die best wel onvallende intenties had. Maar net meer zo extreem dat het West is. En die bouw ik zeker in. Dus ja, ik van Robin van Persie telt natuurlijk dat er resultaten komen moeten. En dus dat het iets realistischer worden is, dat is ik wel logisch, denk ik. Ja, precies. Hij maakt punten sprokkelen. Trouwens, want Geert zit hier ook om tafel, Geert van Tuin. En die ziet er werkelijk te vernikkelen van de keel. Hoe kort hier stoot juster? Nou, het weer absoluut een korde dij, wat dat om gaat. Ja, van het voetbal ben ik net heel warm, dus ja, dat hier wordt mooi ken Geert. En wat is er van die speaker? Ja, dat is weer een invaller, juster, hè? Oh, echt? Oh, echt? Ja. Oh, maar ik vind die hoor ik niks namelijk. Maar maar hij bloed in die taal. Ja, dat hij is zit, zo, hij dat zit is wel net hut. zin. Hij zit wel hut. Ja, ik ken Ronnie. wat zachter. Ja, zie je onder de box, Geert? Oh, jongen, op meer leeftijd. De hoorapparaten die kletteren die... Maar Ronnie, ik ben eigenlijk wel benieuwd hoe de stemming in de club is. Net zozeer naar die INI en Heerenveen. Want daar hier niet op een bepaald moment beide wel wat vrede mee zal lieken mij. Maar Pek Zwolle had ik een waarschuwing van de KNVB kregen. Hè? Er is weer wat te volle uitdoen ten opzichte van de inkomsten. Zit wat in financieel zwier waar. Wat krijgen we van mij? Nou, eigenlijk kregen we daar zelf net zo volle van mij. En volgens mij gaat het ook alweer hoe de verslagen van volgend jaar. Dus op sommige vlakken wordt er schetst dat het dit jaar al dreigt met punten uittrekt. Nou, daar kregen wij helemaal niks van mij. Ja, gelukkig is het ik net uur pakje aan. Bij Matswari uit die ploeg. Goed op het veld zit. En orengeleding met de Zwaar dat de financiële dingen kloppen. Dus ja, eigenlijk net zo volle geert. Daar was die salaris gewoon kregen. Ja, daar heb ik nog geen enkel moment klein om. Nee, nog wel. Hey, ik heb nog even een vraagje, Ronnie. Want de uitslag is natuurlijk in en Heerenveen en Zwolle. Je komen elkaar voorlopig even net met in. Dus ik is het nog wel zezen. Wat wie in het voorjaar in plan eigenlijk? Om, we lezen even de zwaktes van dit SC Heerenveen. Nou, ik moet zeggen, en de functie juist er heel goed in het verdedigende deal. Normaal zet ze druk met de jongen en het zien. En dan hadden ze vonden wie moeite met het terugdekken van het centrale duo. Dus we wonen eigenlijk 3 in 2 meisje op het middenveld. Alleen de Heerenveen had dus die gelegen niet juist helemaal net jong.
Die echt heel agressief vooruit verdedigen. En ze kwam bij net in hun positiespul, wat we normaal wel spelen kennen. En ze brachten het in een vechtwedstrijd. En, nou ja, en dan kan het alle kanten op. En dat maak ik dat het een gevecht wordt om tweede bal op het middenveld. Ja. En dat er om beide kanten net echt goed voetballen worden voor. En dat verraste je me een beetje, dat het dus een vechtwedstrijd was? Dat was een vechtwedstrijd, hè? Zij hier het verdedigend dit keer echt beter van me kwam dan de wedstrijd ervoor. Ik in het hekje van boetespelers die het middenveld wil helpen. De week daarvoor wien ze daar gewoon grutter in. En ik begreep, want ik had hier nog even contact met Sam Kersen, dat ze de hele week derde nijdruk op lijn hier en dat ze u net voetballen laten wonen. Nou, dat had ik goed in. Ik vond het ook wel mooi om te sharen, want na dat doelpunt van Jim, dat kwam toch een beetje te loft vallen. Want Heerenveen wie beter in die openingsfase. Ja, Heerenveen begon goed. Ja, kwam je spelers bij elkaar en El Azouzi, wie het leuk, die pakt het woord en die begint het echt del te zetten. Daar kon je ook wel zien dat je hem een beetje oorompelen waren, of net? Nou, oorompelen is een groot wut voor zelf. Alleen nog dat het iets oors wie dan wij van tevoren dachten, dat wie zeker zijn. Maar dan gaat het nog altijd om dat we zelf of we de tweede bal won, te volle de bal naar achteren spelen, te onnauwkeurig winnen. Dus dat ik van groot gedeelte nu zelf lei werd over net goed voetballen. Maar ik zeker Heerenveen verdient het voor de credits. Ja. Nou, je hebt natuurlijk een prima serie achter de rug in 2024. Hè? Want alleen nog verlenen van AZ, winnen van PSV, winnen van Fortuna, treitje in Utrecht. Je hebt 2 punten minder als SC Heerenveen. Zit je hem eigenlijk in hetzelfde schuitje als Heerenveen? Waar jocht je hem? Zocht je hem omheen of zocht je hem omleeg? Nou ja, ik denk dat van die hele grote middengroep beide kanten opzien wordt. Want het is bijna een dagkoers. Het is absurd dit seizoen, hoe dat gaat. En als je in je gewinnen, ja, dan kun je samen heus zien. Maar ja, de realiteit is nog... Ja, zo krijg je wij hinten hier hoe lang zoet Lienwest... Of hoe lang zoet Lienwest hebben we dat in je ploeg... in deze ronde van de plak 15 naar plak 8 springt. Als het überhaupt ooit gebeurd is. Dus dat is gewoon de realiteit. En wij gaan ervoor om elke wedstrijd beter te voetballen en daar toch resultaten halen. En dat doen we eigenlijk na de winterstop wel heel aardig. En wat dat ik weer wat teleurstelt dat deze wedstrijd net lukte. Ja. Is Zwolle eigenlijk beter als Heerenveen, Visto? Nou, we hebben een beetje dezelfde neiging dat iets te volle op een del is. Heerenveen speelt Utrecht heel aardig en dan zakjes we in 1 voet. Nou, wij hadden het nog wat te volle. En wij wilden erin stabieler wijzen. En dan denk ik wel dat wij een heel aardige ploeg hadden. Ja, dat zeker. Maar ik denk net dat er volle spelers binnen van Heerenveen die zeiden van nou, die zoek wel jullie het zien hier van u. Nee, ik denk dat zeker het geval is, Roelof. Daar is ook in. Ja. Als dan als Jos naar die grote middenmoord van 8 onder mijn sectie en eigenlijk van FC Grenzen ontspatten nou. Wat ben dan de 2 ploegen van Vastast? Want noemen ze 8 jaar een misschien een Europese play-off spelen. Wat ben nou de 2 ploegen van Vastast? Nou, ik denk dat de ploegen binnen die dat hellen, die ploegen had denk ik de meeste kwaliteit. Dat is een hele lastige vraag, want ik denk dat het me kwam echt net zo volle omringd. Nee. Je moet kiezen. Ja, potverdikke. Ben je wel bij de stellingen? Wordt het wel lang dit jaar, Ronnie? Let ik die wat helpen, Ronnie. Op papier vind ik dat NEC een selectie had die beter is als de meeste ploegen in die middenmoord. Alleen nog, ja, dat komt er daar totaal net uit. Ja, ik krijg toch even wat meer waarde onder mij van Ronnie dan niet van die. Hè? Ja, maar Sander is weer rond van vakantie en die is weer fris. Ja, die is wel fris. Hij is slim, hè? Trouwens, wat hast u die spits ik nog elektrocuteerd hebben bij die laatste interview? Ja, dat heeft ze ook gekregen. Hè? Ja, die leidt iets ziekenhuis. Vertel. Hier weer een doelpunt en een assist doen bij Subambouri. Ja. En die was het interview, dus die pakt de microfoon daarom. En die komt onder stroom te staan. Uw eigen oegezitsen. Ja, maar er zijn dus meer media die het probleem hebben bij de microfoon. Dat is de essentie van dit verhaal. Ja, hij leidt iets ziekenhuis. Maar eigen hoe slim is het? Nou, hij leeft het nog, maar hij leidt iets ziekenhuis en moest er 1 of 2 nachten blijven. Zo. Nou, ik ben Benjamin Maas als mystery guest. Nog een tweede mystery guest. Ik ben blij dat je opneemt. Maar kan je 2 ploegen nog net Ron? Die komt er net onderuit. Nou, dan denk ik dat NEC dat helemaal had. Goed antwoord, dat het daarna een gevecht wordt tussen Zwolle, Heerenveen en Grains, de noordelijke ploegen. Zo. Oh, Grains is echt wel. Ja, want Grains zit er nog echt wel bij.
Dus, nou ja, goed. Hey, en Jim, hebben het goed naar je zin, hè, daar bij Zwolle. Johnny Jansen. Ja, nee, het is gewoon een gemoedelijke club. Waar het ding sterk is om mijn kwam hut te werken en om daar toch een goed resultaat te halen. Dus dat is gewoon een leuke sfeer om in te werken. Ja, want hoe lang rint die contract nog? Die rint al. Die rint al. Aan het eind van dit seizoen. Ja. Nou, primeurke, Ronnie, kom maar in. Bleeuw je hem? Wij zijn gek op primeurs, Ronnie. Ja, joh, dat snap ik helemaal. Ferry de Haan had je hem vorige week verblijd met 4 of 5 primeurkes volgens mij. Maar... Ja, stijl achterover. Ja, wij strokken er zelf weg van. We hebben een fase gewonnen, maar toch met zichzelf, ja, Ronnie. Althans, net als collega De Vries. Ja, goede nuance. Oké, maar goed, Ronnie, vertel eens. Ik neem ook geen primeur aan. Nee? Nee, de kaarten ben je nog al voor de borst. Oké, maar van Jim ben wel impeteer, maar de directie van Zwolle? Nou ja, dat peteer zal eerst met Johnny Jansen komen en dan zullen wij volgen. En John had daarin ik nog geen definitieve uitslag, dus wij zitten nog even in de wachtkamer. Oké, en wanneer wil je hem dan duidelijk? Is dat ergens in april of in maart of var in april? Nou, ik denk dat het var in april is. Maar ja... Wat dan hebben we daar zelf net zo vol in te vertellen. Nee. Maar stel nou, hè, je komt haast echt enorm onder druk te staan. Je hebt steen naast op het seks in de plak en er moet wat gebeuren. Johnny Jansen krijgt die in. Neemt je het al van Johnny Jansen roer als interimmer of bist je dan solidair aan Johnny? Stel je nou voor dat dat gebeurt? Maar Roelof, wat stelt zo al je van die ethische vragen, grote vriend? Ten eerste gaat het absoluut net gebeuren. Oh, oké. Want wij komen net de plek 16 te lonen. Oké. Wij krek zijn door wij strijden met Jereveen en Greven. Luisteren is net een optie best. Voor de gemeen vraag. Ja, dat klopt helemaal. Goed. Nou, heeft nog meer gemene vragen voor Ronnie of wie dit het? Ben ik even padel? Nou, dat liep me leuk, Roelof. Ja, dat zit erop wel in. Ja? Maar ik denk echt wel dat ze komst makkers Ronnie? Ik ga je dat Ronnie dat echt goed kent. Dus ik denk dat wij anderen niet kansloos binnen dan. Oké, nou ja. Ronnie alleen nog Jim bij en Ronnie met Ian hoorn op recht. Ja. Maar links. Maar links. Maar dan was maar links. Ja, dat denk ik. Dus dat komt goed. Oké. Hey Ronnie, heel veel succes. Doe de groeten naar Johnny. En zet hem op. Geef het wel een goede uitzending, man. Oké, dankjewel jongen. Hoi, Ronnie. Toch wel mooi, Ronnie en Johnny. Ronnie en Johnny. Ja, daar is stripboeken van, hè? Ja, oh nee, dat is Sjors en Jim. Ik kom verste harken voor de podcast, hè? Verste harken. Hij weet er wel van op de hichten. Ja, hij wist dingen die zelf niet eens meer wist. Oege Sietse had ik in de gaten. Zo die op schouderslijst in verzwollen, Oege Sietse. Ik sluit het net uit. Zo Oege Sietse, wat wijzen voor... van Cambuur net. Nee, het is het het niveau Thailand, hè? En dat wist. Dat is net een heet niveau. Dat is net een heet niveau. Waarom weet je dat eigenlijk? Nee, dat weet ik net. Maar, nee, maar dat is wel, er zit nog wel heel wat tussen, ja. Oké. Maar het is wel echt een fenomeen daar. Ja. Want hij scoort elke wedstrijd. Ja. En ik moet zeggen dat ik nog net naar de station had, maar zo'n dat hij er is, winnen ze. Dus ik denk dat ze geen laatste me staan. Nee. Hij is on fire en leidt nou in het ziekenhuis. Manje, en dan neemt Cambuur het op in Jong Ajax. En daar is het in, hè? Ja, want zitten nog lekkere restaurants in de buurt van de toekomst. Ja, mag even kwastsluiten, maar de perschef van Cambuur, die hebben een fantastisch restaurant. Ik ben de naam even kwijt. Maar godzijdank ben je de naam kwijt. Want anders krijg ik weer klachten van de directeur, hè? Ja. Ik ben echt de naam kwijt, maar ik hier Mac dat neemt. Nou, dit is een reprimand. Nee. Dus, maar dan mag even bij Ruben Seijs lezen. Oké, maar van Jim... Je hebt de afspraak maken van Dooshoes naar Jong Ajax, want Do komt nooit meer bij Jong Ajax. Nee, daar kom ik dan weer. Nee, want hoe ziet het er weer? Ja. Nou jongens, voor de 28e keer. Ja, nog één keer gewoon. Wij staan maar een aantal mensen voor het stek bij Jong Ajax op de toekomst. En, hoe leef je dat? Het wie in ieder geval een kwartier voordat je er officieel in mag. Daar kwam het 4 minuten tussen een kwartier en 10 minuten. Maar Dr. Het rijdt, het is meer waar, het waait, het is onlijig. Wij staan er voor dat stek. Daarachter dat stek zit zo'n man. En die denkt, ze komen er niet in. En dat communiceer ik ook. Je komt er niet in. Ik zeg, jongens, even normaal. Je kloot waar. We kunnen wel een bak koffie hebben daar in dat hok daar. Nee, komt er niet in. Toen dacht ik kom hier nooit weer. En als ik dat denk, dan doe ik dat ook. Nee, zo is het. Ik heb bij PSV ook een keer gewoon, dat kwam ietsje sympathieker over, dus daar ben ik wel weer west. Geen enkel probleem dit hier, maar ik ben er vorige week geweest. Jong AZ, wie eerst echt net heel enthousiast, maar dat is Jan Sierksma had voor mij keurig het paard effend bij Jong AZ. Werkelijk met alle ega's en vriendelijkheid. Ik hoef niks, alleen nog maar een vriendelijk woord.
Ja. En dat is bij En dan Ajax net mogelijk blijven. En die man die neem ik dat eeuwig kwalijk. Eeuwig, voor de rest van zijn leven. Ja. Ja. Maar goed, hij is Wasco. En nou Gisto er dus in Andor. Ja. Daar heeft er wel zin in? Ja, zeker. Oké. Ja. Het wordt de eerste wedstrijd na de vakantie. Dus ja, tuurlijk. Microfoon Maar mooi. dan wordt het leuk of net, maar het Lukt wie ook echt zien wedstrijd. Ja? Want ik bedoel, ik heb nou al die wedstrijd van Andor dien. Dus hij weer aan de beurt. Dus we hoeven er niks voor te forceren. Ik maak wel eens die ambiance die Geert schetst, dat klopt wel. Want alle keren dat je er komen, het rijdt als het mier. Cambuur Geert vaak daar. Het skipping. Ja, troosteloos. Direct, of 2-0 of 3-0, kanslees. Je wordt er net in de basis net heel fleurig van. Vlien Wieke ziet Ferry de Haan op die stoel, Andor. En hij vertelde dat het contract van Haardscout Kenneth Zandvliet, wat hem onbelangrijk zo gauw als mogelijk verlengd wordt. Hij vindt wel dat Johan Hansma, die begint op 1 maart en die moet er ook nog wat van vinden. Maar wat vindt jou eigenlijk, Roelof? Nou, ik heb wel begrepen dat het echt bij Johan Hansma luidt. Dus Ferry die scoort het eigenlijk een beetje de verantwoordelijkheid naar Johan Hansma. Ferry zei net volgens mij dat Hansma daar net zozeer een besluit toe neemt. Maar die moet gewoon even niet in de kunde komen. Maar die moet mij in de kunde komen, want Hansma is net bevoegd om hem om te stellen. Nee, maar als Johan Hansma zei van ik ken het niet, maar dit is een man werkje. Dan gaat het net terug. Nou ja, maar nou is de vraag om die van wat vies dat het contract dat het contract van Kenneth Zandvliet mogelijk verlengd wordt. Want ja, je hebt 2 keepers die net goed genoeg binnen en je hebt geen spits. Ik had een idee dat hier ik hem niet in rast. Dat het een beetje vraag voor jezelf hier. Nee, als je puur joggen naar het scoutingsbeleid van de laatste. Iets dat gekleurd. Hoe lang zit hij nou? 2 jaar? 2 jaar zit hij aan het einde van dit seizoen. Ja, ik val net stijl achterover. Het is ik net zo dat het een dikke onvoldoende is. Maar hij zei wel Lindé, Hopland. Trendsco had ze uiteindelijk hellen. Soms jij je wel een beetje uit welke kokers het komt. En dan twijfel ik wel een beetje onder dat het echt daadwerkelijk uit de kokers van Zandvliet komt. Maar dat maakt het ik net uit. Want je bent uiteindelijk zelf. Hij is eigenlijk eindverantwoordelijk. Dus dan ik maar wel komen. Hij is dan, ik ben net verantwoordelijk voor het hellingen van de spelers. Hij is verantwoordelijk voor het onbieden van de spelers. En Ferry de Haan is verantwoordelijk voor het onloeken van daadwerkelijk van de spelers. Dus dat is ik wel een verschil tussen natuurlijk. Maar deze wisselwerking moest is. Ja. Dus ik vind dat heel lastig om daar echt een ja of een nee op te zitten. Ik neig wel wat meer naar een nee, omdat ik wel denk dat het bij het scoutingsapparaat net heel lekker zit. Dat er nog wel wat in dat er meer kwaliteit maakt. Ik vind het de volle sessiescultuur ga ik wel eens eerder zijn. Maar dat gaat de sessiescultuur gaat over de kwaliteit van de spelers die je nou had. En ik had het idee dat het in de scouting net heel erg lekker boete tussen ook komt. Maar ja, goed, dan komt Johan Hansma. Nou ja, die mening ga ik al eens een keer om natuurlijk. Ja, maar waarom heeft jou die gedachten kregen dat het net helemaal botert binnen de scouting? Dat is op basis van onderzoek. Nee. Onderbuik, ja? Nee. Oh jee, wees er nog voorzichtig man. Nee, op basis van gesprekken die hebben met alle geledingen binnen en boeten en rondom de club. Oké, maar goed, laat ik eerst de vraag nog 1 keer formuleren. Wat het Zandvliet goed dien? Nou, dat zag ik al een beetje. Hè. Ik ben wel een P-spelers. P-spelers die hij dan... Linde, Smans, Hopland, Trendsco. Dat ben natuurlijk wel voltreffers West. Oké. En? Nou, hij is er misschien net verantwoordelijk maar Ezer Gurbus. Toch? Ja, die komt dan hij komt uiteindelijk wel bij Go Ahead Eagles. Hij zou daar dus hoe de jeugdopleiding Jerk momenteel. En daar komt... omdat die Talsma die is er nou bij komen. Die eigenlijk hele goede verhaal doen. Dat die jeugdopleiding nou, dat er betere structuur in zit. Dat er beter omgang wordt met de ontwikkeling van de spelers. Dat daar echt een stijgende lijn in zit. Die zitten er nog in hier, zei we gauw met rollen. Dus Simmer is hij begonnen. Dus je kan net zeggen, dank van hem is deze Gurbus nou eventjes krut worden. Maar dat is meer van de lange termijn. En daar moet Jereveen natuurlijk vol meer op scoren. Dus wel via Oer Yildirim gaan, hè? Want die kwamen echt van Go Ahead Eagles. En die zei in Jereveen, als je nou ergens een talent waar Helly Wolle, zorg dan hij is de Gurbus bij Go Ahead Eagles, want hij heeft hele goede ervaringen man. Nou ja, dat is meer jeugdscouting in dit geval, dus dan maar we daar ophingen. Ja. Nou, dat is net zo'n mooi mondje, Ezer Gurbus. Ik heb een paar stellingen vallen, even hier naar Ezer Gurbus. Vitesse of Go Ahead Eagles? Go Ahead Eagles. Messi of Ronaldo? Allebei. Boterbriefje? Allebei. Arda Güler, Frenkie de Jong? Frenkie de Jong. Voetballen in Nederland of in de Turkije in de Super League? Nederland. Liever een goal of liever een assist? Goal. Fenerbahce of Galatasaray? Dat is ook moeilijk. Je mag niet meer passen, hè? Je hebt al gepast. Allebei, beide.
in de basis of liever scoren als invaller? Scoren als invaller. Hakan Sukur of Robin van Persie? Robin van Persie. Nou, dat zal Robin van Persie blijven wezen. Ja, mooi. Hij moest ook eens anders zeggen. Ja. Ja. Nee, maar het is een mooi mannetje. Ja. Ik dacht, want hij stond je niet. Wie natuurlijk wel een tricky vraag. Fenerbahce of Galatasaray. Want ja, hij komt natuurlijk, die hele Turkse meanskip, die oefent nogal wat druk op Hij hem. zal in zijn maar dat liep ik wel. naïviteit een keuzemaatje. En dat Ja. wordt hem dan misschien hoe 4-4 altijd zo 4 En dan komt Galatasaray op de stoep en het hij Ja. nou bij dit komt interview onder bij een een stik in de Friesland, microfoon. ja. Het Ja. ooit zo'n Fenerbahce. Ja, maar dat komt altijd weer naar voren. Dus die het goed. Dus hij die het Toch net een uitstekend. kartenmaatje, ja. Nee, dat die eigenlijk best wel goed. Nou, 2 doelpunten in zijn eerste 2 wedstrijden en in zijn derde wedstrijd een assist. Ik zou zeggen, had ik rallies juist te zeggen, waarom net met Gurbus beginnen? Net na je weekend, maar de volgende wedstrijd is maar. Ja, nou ja, goed. Je CBW heeft natuurlijk ook nog wat. Je kent nog wat scoren met Nunnely misschien. Ja, dat Ze stond bij Gurbus een keer beginnen. ja, ik denk het eerlijk zijn wel. Ja, ik denk het. Maar ik denk het wel van de chin stand er al. Als je chin en nou met je AZ, dus dan komen die backs, die klappen er heel iets doorheen. Maar Koeman en Maar die Wolven. echt volle meer verdedigen. Dus ik denk eerlijk zijn dat deze Gurbus net in de basis begint chin AZ. AZ is in bloedvorm. Ik had ze in Galatasaray jongen. En nog los van dat ze in team afspelen. Die tikken dat Galatasaray. Maar Mertens en Morata en weet ik veel wat voor toppers daar al die spelen. Tikten ze helemaal fot. Echt een goede ploeg worden. Dat vind ik echt knap. Ja. Dus ik vrees Maar de kiezen grote Roelof, vrezen. Galatasaray of Fenerbahce? Ja, het waar ik net uit te kiezen, want mijn hele meanskip achter mij. Ja, oh, ja. Ja, stel dat ik dan ooit toch nog in Turkije te landen kom. Boca Juniors. Boca Juniors. Ja. Nou goed, Andor, het zit er alweer op. Hoe bevoelde Wie dit hem, hè? hoe bevoelde je rentree? Even een vraag voor deze presentator. Wanneer tekent Henk de Jong nou eigenlijk dat contract, Harry? Ja, nou ja, dat wordt nog eventjes. Ja, dat wist. Nou ja, we weten al de reden waarom het nou even wat langer wordt. Ja, dat weten maar we. het contract lijkt clear en er hoeft alleen nog maar een handtekening onder. Het komt goed. En wist je wat voor contract dat werd? Nee, dat wist Toon waarschijnlijk. Nee, dat weet ik net. Ik denk daar nooit, omdat ik het beleidsplan lezen had. Nou, ik weet net in concreet in wat voor functie dan. Ik neem aan gewoon eerst stond je gewoon als haartrainer. Maar langer dan 1 jaar. Langer dan 1 jaar. Langer dan 1 jaar. Gewoon haartrainer. Ja. Ja. Ja, maar voor in de weekend heeft het ook zijn van. Ja, ze willen naar, op zoek naar jong en talentvol. Jong en talentvol, dat en dan is- zullen die bij de assistent dus een oren rol krijgen matten. En wat meer verantwoordelijkheid. Ja. En het zo Henk stadig om wat meer naar de achtergrond te gaan. Dat is hoe het ongeveer juist. Ja. Ja. Maar ik weet net dat ik in het AI-plan van Henk de Jong zit. Dat weet ik net. Ik zit het zou mij net verbazen dat ze nog een assistent erbij hebben. Ja? Die het misschien op de langere termijn ook oernemen kan. Ja. Als je Jeroen Burghout is talent naar de cursus Ja, de coach cursus. betaald voetbal. En nou is dat wel een cursus die je weer helemaal op maat maken wordt. Met heel op maat. Dus hij zal meer op de club wijzen als dat je die cursus 4 wil die hier. Maar ja, je rijdt je wel een assistent part-time kwijt. Dus ik denk dat Henk de Jong had die wens natuurlijk al langer dat er een assistent bij komt. Ik Maar denk dan dat wel een assistent met wat meer ondervinding. Ja, maar Ja, er denk ik. circuleren wel wat naam, maar daar ken ik niks van zeggen. Nee, van wij. Want ik moet eerst eventjes daar oer Lars Lamboy bellen. En dat is heel verstandig. Van collega. Zullen ze er bij Jereveen nou... Goed zo. Zullen ze bij Jereveen nou ik hoe denken? Om er eens een keer van volgend seizoen een trainer, een assistent trainer, maar wat meer ondervinding, wat meer een clubman misschien. Maar dan moet er is, want hoe groot is die sterf bij SCRV? Maar ja, zo begin van het seizoen, wie Simone is er nog bij en die is net vervangen, hè? Nee. Dus het is net zo dat heel raar is dat er nog eventueel iemand bij komt of iemand vervangen wordt. Maar hoe zullen Weet bij ik nog. Jereveen gaan? Is dat gewoon steeds maar van een namme die het Ferry de Haan trok krijgt van Robin van Persie? Of zal Ferry de Haan zelf ook zoiets hebben van nou ja, wij bepalen eigenlijk de assistent? Nou, dat zou wel beter wijzen, denk ik. En ik denk dat Jereveen dat eigenlijk wel dwam had. En dan leven dat... Cuperus, wie wil je niet in sterf, maar echt dat Ja. Fries gebloed. Ja. En dat is ik wel goed om te hebben. Een Ten cultuur voorde had dat ook als fysiotherapeut, Ja, maar, oké, maar ja. is dat net heel bot. Nee, en je moet echt een hebben die het een beetje chingos ja. Want verzorger vorige week is zei ik van krijgt Robin van Persie wel nog chingos? En hij zei ja. Maar ja, goed. Natuurlijk zei het Ferry de Haan ja. Ja. Het is maar de vraag of dat echt zo is natuurlijk. Nou, dat betwijfel ik inderdaad. En daarom zoek ik het wel goed vinden als een type Timo Klompen. Ik die had je natuurlijk een pikken zitten. Ik vind hem fabuleus. En meestal als ze goed praten kunnen over voetbal, binnen ik goede assistent-trainers of trainers. Ik zou dat heel goed vinden als San iemand erbij komt. Maar Dus dat zou ik misschien wel een goede assistent trainer wezen. Goed, begin naar de overdenkingen, jongens. Het is interpreteren. Goed, Roelof, romantiek of realisme? Romantiek. Romantiek, natuurlijk. Ja, Ja. natuurlijk. Geert, een seizoenskaart van Cambuur of liever een seizoenskaart van Top Os? Nou, dan heb ik hem van Cambuur op in, Radien. Oké, en de laatste is voor Andor. De laatste is voor Andor. De Frieske of de Thaise vrouwje? De Greeslanden vooral. hè.
De Greeslander vooral, ja. Ja, Oké. ze vind ik op die Greesland. Ja. Oké, goed zo. Zo trouwens, Geert, ik vind trouwens, als Geert houdt naar dit seizoen op bij Cambuur, hè? Zou die dan een seizoenkaart van het leven krijgen van Cambuur? En vreeg ik net onder zelf. Ik vind dat... De vrees is door mij. Er wie een collega van de Leeuwarden Kranten, die Jerenlien Oski naam had, die het heel lang verslag die in had. Gerrit Kloosterman. Precies. En bij Sien vlak daarvoor kwam Gerald van der Belt op hem daar. Die zei, in het Nijstadion komt een Gerrit Kloosterman, urinoir. Ja. Want jij kon altijd zo lekker zeiken. Ja. Nou ja, misschien dat is ook iets ik verkeerd bedacht. Ja, ik zou dat wel terecht vinden. Jongens, Nijwieken, jongens. Dan, ik zie hem nog verrassen. Nijwieken. Wat krijgen we nou? Is dit een grootreep? Dit is een primeur. Dat is de assistent-trainer van Henk de Jong. Nee. Cliffhangertje. Maar wanneer krijgen we dit in jaren nou? Nijwieken? Nee, ik ben de rinnerbesprekingen. De binnenbespreken. Maar de Cambuur-directie. Mike, een gokje. Cambuur is dan met het opzetten van een bliene tribune. Een initiatief om mensen die visueel behind bent. Ja. Dat zoek in. Dat is geen geheim. Daar speel ik een rol in. Ik ben in begeleidende zin daar aanwezig om die jonge verslagjouwers wat te helpen. Maar dit is wel nog wat. Dit is dan wel wat anders. Oké. Maar tip in onder jonge verslagjouwers. Neem dan een goed, werk je de microfoon. Heren, nogmaals dank. Nijwieken, dan ben we de wet. Maar een nagel naar je aflevering van de Sportcast. On Nijwieken. Dag.